Gert Arndt, Ankai. Mijn favoriet om meer dan 40 redenen. Omdat hij zwart-wit is en mijn jongenskamer compleet zwart-wit was op een poster van Mondriaan na en een rode roos. Een echte als ik er het geld voor had en anders een zijde, in een zwart vaasje. Omdat het een haven verbeeldt en ik altijd in de havens was. Omdat hij niet te groot is en ik hem overal waar ik thuis was, hoe klein mijn hut ook, aan de wand kon hangen en dat ook altijd gedaan heb. Gert Arndt hing altijd al voor ik mijn plunje uitpakte. Omdat hij abstract is. Abstractie, de dingen terugbrengen tot hun essentie, heeft me altijd getrokken. Omdat hij zo vriendelijk is. Een herkenbare scène vlak voor vertrek met passagiers en havenarbeiders. Omdat je kan fantaseren waar het schip heen zal gaan of waar het vandaan komt. Omdat alle poppetjes onmiskenbaar een eigen karakter hebben. Omdat er een leuk lief meisje met een mooie mond op staat. Omdat er een kapitein op staat. Omdat ik hem kreeg van tante Nel, de vrouw van mijn vader. Omdat Nel zelf bijna 2 decennia gezeild heeft in het Middellandse zeegebied. Omdat Gert Arndt een uit het Wenen van de jaren 30 gevluchte man is die in Den Haag neerstreek. Omdat Gert Arndt wel antifascist was en zijn vrije werk allemaal politiek geladen is. Omdat Gert Arndt in de jaren 30 als vrij werk naakt in SM-setting uit hout sneed. Omdat Ankai zo keurig is. Omdat Ankai ook politiek is. Omdat ik de arbeidersklasse zie, rijkhalsend uitkijkend naar de toekomst aan de rechterkant, op 1 na. Omdat het werk blij stemt. Omdat er van de heersende klasse in ieder geval 1 is, het lieve meisje in zomertruitje, die ook naar de overwinning in de toekomst kijkt. Omdat de patrijspoorten zo perfect zijn. 2 zwarte, 3 witte. Open en dicht. Waren ze alle zwart geweest of alle wit, dan zouden het niet onmiskenbaar patrijspoorten zijn. Omdat de bolder een bolder is en je niet kan denken dat het iets anders is dankzij 1 ellips. Omdat de smoking, de mantel, het rokje, de stevige duffelse, de pet, de alpino allemaal zo geabstraheerd zijn dat er niets meer af kan. Omdat er van alle andere dingen die te zien zijn ook niets af hoeft. Omdat er geen lijntje bij hoeft, geen stip zelfs. Omdat de kapitein. Om de reddingsboei, die reddingsboei is dankzij het cijfer. Letters overbodig. Maar zonder die cijfers is het gewoon een witte cirkel. Nu een reddingsboei. Omdat ik blij word als ik de essentie van dingen zie. Omdat ik het prettig vind dat in de essentie van Ankai zoveel fantasie mogelijk is. Omdat Gert Arndt totaal ondergewaardeerd is. Omdat Gert Arndt pulgrimslid was. Omdat de vlakverdeling zoveel rust in zich heeft. Omdat er boven 1 en 5 poppetjes staan en onder 5 poppetjes en 1 bolder. Omdat het schip een schip is dankzij 5 patrijspoorten, 2 buisgaten, 1 kromme lijn, 1 luchthapper, 1 reddingsboei, een vermoeden van een reling en 1 bolder. Omdat het gemeentemuseum me toestemming gaf Ankai voor even naast Victory Boogie Boogie te hangen. Omdat de curator van het gemeentemuseum me snapte dat ik dat wilde. Omdat ik vind dat meneer Arndt die erkenning verdient om wie hij was, om wat hij deed, om wat hij maakte. Om de immense invloed die meneer Arndt heeft gehad op miljoenen mensen. Omdat Gert Arndt door middel van abstraheren het Russisch-Cyrillisch schrift leesbaar maakte en zo een bijdrage leverde aan de alfabetisering van het Russische volk. Omdat Gert Arndt na de oorlog als directeur van het in Den Haag gevestigde CBS met zijn grafische werk statistieken, droge cijfers en zelfs economie voor het ongeletterde volk begrijpelijk maken. Omdat ik altijd als ik op een station of een vliegveld een bord naar de uitgang zie of een pictogram van het bagagedepot, ik even aan Gert Arndt moet denken. Omdat die over de hele wereld begrippen beeldtaal zijn creatie is. Omdat u, als u ooit in een groot gebouw feilloos de uitgang vond, dat u dat mede te danken heeft aan Gert Arndt, graficus. Omdat van mijn 3 grote helden uit de kunst, Malevich, Mondriaan en Arndt, ik in ieder geval werk van 1 van hen in huis heb. Omdat het leuk is dat ik dit in 10 minuten schrijf en nog wel even door kan gaan zo enthousiast als ik word van deze man en zijn werk. Omdat dit allemaal door mij gezien wordt als ik naar Ankai kijk. En omdat u vast allemaal andere dingen ziet.